Hallo allemaal en welkom bij een nieuwe aflevering van De Moesketier. Mijn naam is Michael en via dit kanaal wil ik jullie helpen, inspireren, motiveren en assisteren in het zaaien en kweken van bloemen en planten en nog heel veel meer. Ben jij geïnteresseerd in wat perspotten zijn en hoe je met een pottenpers grondblokken kunt maken, oftewel soil blocks? Wil je af van dat slechte plastic wat altijd stuk gaat en ben je op zoek naar een milieuvriendelijke manier voor het zaaien van jouw zaden? In deze video laat ik je stap voor stap zien hoe je met een pottenpers aan de slag kunt gaan. Allereerst nog even kort samengevat wat het maken van soil blocks precies is, voor de mensen die hier nog niet eerder van gehoord hebben. Normaal gesproken gebruik je een pot of een tray voor het zaaien van jouw groenten of bloemen. Heel simpel gezegd, je vult de tray met een potgrond, daar stop je vervolgens je zaden in. Bij soil blocks maak je gebruik van een pottenpers, zoals deze, om dit in een vorm te persen. De zaden die kun je hierin zaaien en door de samenstelling van de grond en de pers blijft die grond bij elkaar. Wat zijn nou de voordelen van het gebruik van deze perspotten? Nou, nummer 1, het is milieuvriendelijk. Soil blocks kun je na aanschaf van de pers, zoals deze, eindeloos blijven maken. De meeste persen zijn van duurzaam materiaal gemaakt en gaan daardoor jaren mee. De meeste plastic trays die voor het zaaien bestemd zijn en je over het algemeen in de winkel kan kopen, gaan eigenlijk vaak maar een paar keer mee. Op een gegeven moment beginnen die te scheuren of af te brokkelen en daarbij ben je beperkt in de capaciteit. Heb je 6 cellen, dan kun je er maar 6 planten. En bij deze perspotten kun je natuurlijk eindeloos aanvullende bloks persen naar gelang jouw behoefte en hoeveel dat je er nodig hebt. Nummer 2 is betere luchtcirculatie. Door de open structuur van deze perspotten zorgt het voor een gezondere groei van de wortels. De zijkanten zijn open, waardoor de wortels niet te zeer in elkaar wikkelen. Iets wat je vaker wel ziet wanneer ze langer in plastic potten zitten. Nummer 3 is minder wortelverstoring en ook minder schade. Bij het verplanten van de zaailingen wordt de wortelstructuur wat minder verstoord, waardoor de planten uiteindelijk minder shock krijgen en beter groeien. Normaal gezien moet je aan de onderkant van de tray de zaailingen omhoog drukken of trek je aan het plantje of de stengel en soms beschadigen of breken we dan de stengel, de wortels of de bladeren. Stap 1. Wat heb je nodig? Een pottenpers. Op meerdere locaties online te verkrijgen, maar ook in tuincentra zijn ze aan te kopen. Deze heb je in verschillende maten, afhankelijk van de planten die je erin wilt zaaien en hoe lang dat ze in een soilblok dienen te groeien. Je hebt ze van metaal of plastic en met enkele of meerdere compartimenten. Ook dit is natuurlijk een beetje afhankelijk van hoeveel soilblocks jij wil gaan maken en wat daarin voor jou het handigst is. Kijk dus even rond en beslis wat voor jou het fijnst is. En ik zal ook een aantal links in de beschrijving plaatsen. Verder heb je nodig een bak of een tray of een dienblad zoals dit, om die perspotten op te zetten. Het liefst met een klein opstaand randje, zodat wanneer je water geeft ze het van de bodem kunnen opnemen. Omdat het natuurlijk geen plastic om zich heen heeft, wil je niet dat het wegspoelt. En met zo'n opstaand randje hebben ze wat meer tijd om wat meer water op te nemen en kunnen ze even erover doen. Dan heb je nog een groeimedium nodig. Dat moet natuurlijk ook een beetje bij elkaar blijven. Nou, er zijn online zakken potgrond te koop die speciaal voor een pottenpers zijn. Maar je kunt er ook voor kiezen om een samenstelling zelf te maken. Je vindt die samenstellingen online. En zelf vind ik het een beetje leuk om te experimenteren in wat goed werkt. Hier de samenstelling van deze bloks. Allereerst kokosvezel met perliet. Je wilt ervoor zorgen dat de geperste blokken een middel hebben wat vocht vasthoudt. Denk dus aan vermiculiet, perliet of wolkorrels. Potgrond, wel gezeefd, omdat de grove stukken die moeten eruit, omdat anders de blokken uit elkaar gaan vallen. En zelf heb ik dan nog gekozen voor lavameel, zand, bloedmeel en klei. In deze samenstelling, je kunt het ook een beetje afwisselen, je kunt er ook compost in doen, je kunt er leem aan toevoegen. Je kunt het ook allemaal een beetje weglaten en eigenlijk met de basis beginnen. Dat is juist het leuke, hè? Het is proberen en kijken wat werkt. Nou, in deze samenstelling zit in ieder geval 6 liter kokosperlietgrond, 2 liter potgrond, 2 handen zand, 2 handen lavameel en 1 handje bloedmeel en 1 handje klei.
Hoe gaan we dat nou voorbereiden? Meng de delen potgrond en de rest van jouw samenstelling in een bak en voeg vervolgens water toe. Het water is een belangrijk onderdeel en kan handig zijn om in 2 delen te mengen. Dit zodat wanneer je het te nat hebt er nog droge mix bij gedaan kan worden. Het liefst wil je het zo nat hebben dat als wanneer je de grond samenknijpt in je hand, dat er net een paar druppels uitkomen. Dus niet te droog, maar ook zeker niet te nat, anders pakt het niet meer goed samen en loopt het de pers uit. Nou, 3. Het maken van de soilblocks. Plaats de pers in de bak met de grondmix en vul elke opening met de mix. Druk dus mix stevig aan en het mag dus zo zijn dat er wat water uit de zijkanten druppelt terwijl dat je het aandrukt. Nou, dat zorgt ook weer voor een compacte blok. Verwijder voorzichtig het overtollige mengsel met de hand van de pers af en plaats de pers op de bestemming waar je de bloks wil gaan zetten. Afhankelijk van de soort pers je nu de eerste blokken goed aan en trek je vervolgens tijdens het persen eigenlijk die pers omhoog. Dat zou voor jouw blokken moeten zorgen. Valt het nou bij jou uit elkaar? Controleer dan de samenstelling. Is het te nat? Is het te droog? Maak indien nodig nog hier en daar wat kleine aanpassingen om te kijken of dat dan beter werkt. Plant de zaden is stap 4. De meeste pottenpersen hebben eigenlijk een standaard gaatje wat je meeperst om de zaden in te kunnen planten. Mocht dat bij jou niet het geval zijn, doe dan voorzichtig met je vinger of met een potlood een klein gaatje maken in het midden van de perspot, dus ongeveer een halve centimeter lang. En plaats dan vervolgens 1 tot 3 kleinere zaadjes of 1 wat groter zaadje in zo'n gat van de perspot. En dek vervolgens het met een klein laagje potgrond of zand af. Sommige zaden hebben licht nodig om te ontkiemen, dan kun je dat bedekken natuurlijk weglaten. Nou, hoe verzorg je ze? Plaats de soilblocks op een lichte warme locatie zoals hier en houd die mix vochtig. Wees in de beginperiode wel voorzichtig met het water geven. Gebruik een sproeier/vernevelaar of een kleine vergiet met kleine gaatjes. Een harde straal van zo'n grote gieter kan natuurlijk de bloks wegspoelen of beschadigen. En dat is niet de bedoeling. Daarom is water geven vanaf de bodem eigenlijk het allerbest. En na een aantal dagen tot weken, wanneer de plantjes zich goed geworteld hebben, dan houden die wortels eigenlijk de perspot wat beter bij elkaar en heb je minder snel dat het wegspoelt. Zodra de zaailingen groot genoeg zijn, kunnen ze worden getransplanteerd naar ofwel een grotere pot of gewoon rechtstreeks in de grond, afhankelijk van of ze al buiten gezet kunnen worden. Nou, met deze stap-voor-stap handleiding over het maken en gebruiken van soilblocks hoop ik dat ik je kan helpen in het efficiënter en milieuvriendelijker tuinieren. Ik hoop dat je natuurlijk dus ook wat aan deze video gehad hebt en hem weer nuttig vond. Wanneer dat zo is, zou ik het leuk vinden als je deze video wilt liken en overweegt te abonneren. Heb jij nou nog tips, vragen of aanvullingen? Laat ze dan achter in de comments. En dan hoop ik je weer te zien bij een hele nieuwe aflevering van De Moesketier. Ik zou zeggen, tot dan. Doeg!